Hoorde je ook echt van je werk? Nou, ik vind het prachtig en vooral de techniek die erachter zit, dat vind ik schitterend. Daar kik je wel een beetje op. En ik zie wel, je kind dit werk net wel mooi bleed eigen. Nee. Vroeger kon het allemaal wel, maar ja, de ogen die werden ook minder natuurlijk. En het is nou de hele dag de loop in het oog, hè. En dat vergroot dan 2,5 keer. Mijn naam is Joop Zwaga. Ik ben geboren in 1955, ik ben dus 70 jaar. En mijn beroep is horlogemaker. Dat mag ik graag doen en ik doe het nog al 50 jaar. Dus dat gaat al even met. Mijn vader heeft mij geïnspireerd om dit vak te doen. Ja, als hij er niet was, dan had ik een heel ander vak waarschijnlijk gekozen. Mijn vader is gehandicapt en die had met 9 maanden kreeg hij polio. En met 14 jaar moest er werk worden. Hij moest een zittend beroep hebben. En mijn vader had op een zolder klokken en allemaal onderdelen liggen. En dat vond ik heel interessant. En ik ging dan stiekem naar de zolder toe. En dan haalde ik de klokken uit elkaar, maar ze kwamen niet meer in elkaar. Maar zodoende leert men, hè. En waar ben je nou mooi dwaande? Ik ben nu met een horloge bezig van 50, 60 jaar oud. En die heb ik schoongemaakt. En die ben ik nog weer aan het inzetten. En dan controleer je hem. Priegelwerkjes. Het is allemaal heel klein goed, ja. En ja, dat vingerspitsengevoel, dat heb je wel nodig. Wat zullen we je boeken staan? Nou, een camper. Hè? En daar zullen wij binnenkort mee weg. Dus zelf bouwd. Helemaal zelf bouwd. En vorig jaar ben ik ook op 2 maanden met mij geweest. Prachtig mooi. De beginnen na je tijden voor jou. Nou ja, dat kan je wel zeggen, ja. Meer vrijheid. En jullie stonden hier altijd paraat. In het begin was het 6 dagen in de week. En later was het 5. En nu hebben we meer vrije tijd. Nee, ik heb altijd binnen zitten. En wil nu naar buiten toe.